gesê. Die 3 Oktober. Ja. Okay. Ja, maar ik het gesê. I don't know what happened, guys. Dan sal het terugkom. Kijk, je gaat hulle 24ste weer. Hulle gaan Vrydag. Oh, vrijdag. Ek 26ste. Okay. Ja, dan gaan we 26ste. So, ons kan dan ook kyk. Ja, die skole I nie. feel like the world is deleting. Ons al sukkele mense om ons te staan. Maar die ergste is ek het daar so 'n set gelos Vrydag. Ek moet nou gaan regtrek daar. So wat nou, jou man nou begin nou al. Nee, dan ek lyk Vrydag toe is dat wat ek in Vrydag gemaak. Vrydag brood gepak vir iemand wat brood wil hê. Breinle was daar nie rond, maar dan lekker mos ek kan nie klaar kry nie. En op die ou en toe dink ek nie man, nou raak dit almal te laat. Want ek het gemeen as hy die skool uitkom, want ek al gery het. Ja, maar ek al gery het. En toe sal so 'n woeling en 'n woeling. Op die ou en toe lekker brein wag ook nou. Ek moet toesluit daar ry ons maar nou een keer. Dat ek nou nie nog laaste toesluit en daai nie. Toe dink ek nie man, los gaan. Ek kom weer terug. So ek sal maar nou gaan kyk. No bugs walking around in here. This is I just came from Taylor. Ek het niks wat doen nou. Sy Lona nou gisteraan. Sy nou met Lona praat. O, toe sy kom so vaak klaar. Hierdie was nog besig met kerkgoed. Toe sê ek nie, ek gaan nou lees so lank in. Hoor wanneer hulle kamer toe kom. Ek het dit van nie nou sy Lona vir my toe agterna sien nie. Sy klink so maar so moeg. Maar seker maar sy niks doen nie want sy is gewoon woelig. Ja, maar hoe jy dag gaan relax met haar so. Nee, wij gaan niet goed drinken. Is het niet goed drinken? Ja, klein beetje zo contact. Ja, toen is het nou lekker met je te relax. Maar hier is hij ook nog, dus kijk, hij was bezig. Hij was uit op weer geweest. Hij was ook dus gaan rijden. Toen zei ik, nee, ik was al rijden zo. Ik ga niet, nou net, niks doen niet. Maar dat je uitgaat, dat je terugkomt, je hebt nog hoog, man. Ik voel eigenlijk niet van afswitchen. Ja. Ik moet morgen beginnen met steren lassen voor mezelf. Ik moet gaan een naweek doen. Ik heb nog niet daar moeten doen. Die vrouwtje wat komt bij zit van die machine. En brengt ze biervrouw man. Ze doen ook naweek. Dit is een machine voor mijn komfolie en zo aan. Dit is maar nog die doeken van de tijd wat ik daar heb. Ik heb nu nog opgewerkt. Ze hebben nog 10 zwart en 10 wat. Hij is nog wat je kan uitdelen voor die crystals voor die parties. Maar ik wil nog maken. Als ik nou zo'n geld wil ik maar nu met tenen aankopen en nog maken en nog maken. Ja, kan je ook later uitvegen. Ja. Ik ga nog kijken, ik wil nog uitwerken. Ik kan nog van hier, misschien Oh, I didn't check this. dan kan ik, als ik het extra maak, misschien verkoop ook. Als mensen nog ook kopen. When this property goes on claim, it's put up for public auction. Ik moet nog met bezig om het dan. Ik misschien wat jelly weer dat want ik heb ook zo'n materiaal. Every Als chunk. ik nog die markie wat ik gezegd heb, bij hoeveelste is dit? Nou daarvoor moet ik nog goed maken. Opportunity for lost goods. It's amazing. Nou dan maak ik kom. A lot of freight travels through Toronto. A lot of it gets lost. It is actually corrupting Maar ook een van zo'n Gewoon worden dat het eerst 12 uur nou denk ik moest nog alles aan maandag is. Dan ik was als hij op school was. Nou dan kijk, ik ga nu eens een beetje relaxen. Een beetje maar denk dat ik ga relaxen had, dat ik dacht, kan ik maar afschrijven. Die tijd gaat terug gaan. gaan gewoon niet. Ja, is misschien als ik Oh my god, and the items. Ja, zo eerst woensdag geweest. Daar zat What is the shape of every Ja, block? ja. Nou kan ze nog klaar, dan mijn week is al klaar om Oh, dinsdag. Is het was nou Dolly's dag? the song couldn't do this. Woensdag? It's a Geiger counter. Is het was een vakantiedag, nee? Calibration on the back. Het was weer een iets woensdag. Ik heb het niet gekeken, ik heb het maar gezien op die terras. Because he's a Roblox person. Calendar, ik heb het niet gekeken, te zien. Dus dat was Heritage Day. Dan was iemand nog weer van iets in de reis. Oké.
Bianca. Ja, dat is het hele tijd, hè. Wil iemand nou weer vaar iets breien. Zo, dan ga ik nou weer zo. Dat is woensdag voorbij. Dat is het net, donderdag. Ook niet vrijdag. Dan moet ik vrijdag moet zijn. Ik heb zitten terug bij hem. Dank je, Banja. Dan gaan we gewoon een boordje. Niks van, man. Kijk, die vrijdag moet zijn 3 uur ochtend erin, dan gaan we weer. Nou vraag ik nou de dag voor iemand toe als. Misschien doet ik jou mama to the airport. Maar nou is het nog ook. Dan zeg je, vrouwtje. He would have taken her, but now he's working. Now say, but I'm going to talk to my mom, but I think she said you're going to take it. So, oh, I'm just checking. So vrijdag is ook een verloren dag, want als we nog vroeg opstaan, ze kunnen weer opstaan. Nou, dan kom ik terecht. Ik zal wel zien wat ik ga maken voor die school. Nou kan je ook hier net dat of die ding normaal. Oh, zal het ja, zal het staan daar. Ja, we brengen ze alle met pak komen, maar allemaal samen gaan. Hoe laat is het afgelegd? 3 uur met de Davis. Ja, dan vraag het afstel. Alle met 3 uur ochtend Davis. Ja, maar kijk, je moet 4 uur voor die tijd. 2 uur. 2 uur. Ik weet je wel. Ik denk dat ze gepraat van 4 uur man. Maar ze heeft me gezegd ze met 3 uur Davis. Zo misschien vertrek wel 5 uur. Maar ze zijn 3 uur met op de gaan. Nee, maar wat ik wil zeggen is, met aard gaat ze net zo op baseringsrecht. Zolang je net voor de tijd gaat. Kijk, als ze hier voor die tijd gaat, dan krijg je vlug. En dat is nog goed man. Zo, dat is nog gezegd 3 uur, zoals maar nog gaan we 3 uur. Net zo, ja. Ja, het lijkt me maar allemaal paar het afstel. Ja, ik heb nog een video gezien. Do you want to go with? Ik weet, weet zal we samen. Hoe zeg ik wel samen gaan? Dan kom ik maar naar om. Ze zei ja, ze zouden wel samen gaan. Maar spannend is man. Maar dan zeg ik nog niet van haar, we gaan samen niet. Maar dan zijn maar net die ogen zien, oeh, je is heel ook. Zij denkt nou zit ik wat nou van gaan doen. Dan gaan we maar van haar. Dan heb ik die foto's aan vatten, maak maar dan van het. As is, where is, no guarantees expressed or implied. You bought it, you own it. Have a nice night. Mystery box here, all screwed shut. We never opened it. I honestly could not tell you what's in it. There's something hard and long inside this box, and I want it. Ik vond het van nee, ik wil een briefje geschreven. En het woensdag. Ik heb nog Dat is nog woensdag op dinsdag. Ach, dinsdag, sorry man. het bleef elke keer ze. Nou, hoe praat maar niet daar nou weer van woensdag? Nee, ik ga het, ik zal het klaar. Ja, dat is maar net zachtjes voor mij. Dinsdag, ja. Ja, niet bij eenmaal het woensdag moest nog wel breien voor alle kennis. Ja, weet ik niet, Vito kan nog een vragen. Kom ik te zeggen, ja, maar kom 4 uur woensdag. Ik zeg nog niet morgen, dinsdag, kom ze kom op woensdag 4 uur. En ik zal nog daar, dus als alle nog wel na alle breien. Oh, sorry. I did. Ja, man zegt gereeld eigenlijk met Dolly. Hulle was dus bij die memorial van Dolly lang. Van Raymond, ja. Ja. Maybe this works. Toen Dolly afgezien, hulle wou naartoe gaan. Voor sy moest nog gaan. Maar Dolly wil toen nie, sy moet dat die ander man op by is, so skryf hulle na haar. Toe sê sy moes nou. Okay, toe bel Lona van my te sê van. So, ik ben ook kijken om van die broers te krijgen. Maar toen zei ik al, oké, ik ga met Dolly praten. Dan zei we toen nog weer voor Dolly bellen. Toen zei ik niet, oké, we zijn niet waar, ik zal met Dolly praten. Toen Dolly net van mij gebeld na dat. Toen zei hulle wil komen. So, toen wil hulle nog bellen. Guys, Toen zei ik, nee man, see you guys later. Maak het een Program looks like it's over. Bye. Als we naar de toekomst, als we nou zo wil